Alfons Arts werkt sinds 2007 bij Cambuur. Eerst als assistent van Judy Koolhof en Stanley Menzo, maar sinds 2010 had hij zelfs het roer in handen. Dat Arts nou met dit besluit komt is opvallend, want een paar weken in het Bobbeslagcafé zag hij dit. Hoe lang bleef je nog? Een jaar of 10. H-trainer. Maar bij Cambuur bedoel ik. Ja. Je wil nog wel een eerste team blijven bij Cambuur. Ja, waarom niet? De Alex Ferguson van Cambuur. Het is toch een mooie club om voor te werken. In 2 weken kan dat verhoren? Nee, maar ik zou hier nog 10 jaar trainer kunnen blijven. En toch kiest Arts ervoor om zijn contract net te verlengen. De vraag is waarom? Gevoel. Puur op gevoel. En wat zou dat gevoel? Dat het misschien beter was om heel elders te zoeken. Puur om mezelf door te ontwikkelen. Ergens anders in de keuken kijken kan nooit geen kwaad. En, ja, het zijn allerlei dingetjes die de laatste weken door je hoofd hebben gespookt. Ja, als er veel twijfel bij jezelf zit, dan moet je ook niet bang zijn om een keer die beslissing te nemen. Waar ziet die twijfel in? Nou ja, kijk, ik heb het hier fantastisch naar mijn zin. Het is een fantastisch mooie club om voor te werken. Ik denk ook niet dat er snel clubs voorbij zullen komen die zo gedreven zijn, waar zo'n beleving bij heerst. Dus maar je hebt dan, als je dit seizoen afmaakt, ben je bijna 3 jaar hoofdtrainer geweest. En, ja, het is toch een hele moeilijke club om voor te werken. En daar moet je ook niet voor weglopen. En dat heb ik ook nooit gedaan. En ja, na 3 jaar is het denk ik mooi geweest. Directeur Gerald van der Belt woer in januari om tafel met Arts, maar dat hoeft nou niet meer. Hij is blij dat de trainer zijn kar betiet onjouwt. Als hij twijfelt, dan is het een goede beslissing. Want bij twijfel moet je niet oversteken. En dit geeft zowel hem als ons de tijd om verder te kijken. En dus ben ik wel blij met zijn snelle beslissing. Maar wie je een lied beetje verrast? Nou, een beetje wel. Voor de spelers kwam het nice ek onverwacht. Ze binnen van een morgen op een hecht gebracht van het besluit van Arts. We hadden het in ieder geval niet verwacht, tenminste niet zo snel in ieder geval in het seizoen. Maar ja, het is een persoonlijke keuze, zei hij, dus ja, dat respecteren we natuurlijk. Ja, was het, de reactie in de groep was inderdaad verrast? Ja, omdat je er nu nog geen rekening mee houdt, in ieder geval zo'n beslissing voor de winststop nog. Maar ja, hij was er blijkbaar voor zichzelf al uit, dus ja, kan je het gewoon bekendmaken. Cambuur moet dus op zoek naar een nieuwe H-trainer. Wat de opvolger van Arts Wuddemat is nou vanzelfs nog net duidelijk, maar Van der Belt hoopt dat het net te lang wordt. Nadat Alfons ons vorige week informeerde, zijn we daar al gelijk over aan het denken geslagen. En dat staat niet in de brand, maar het is wel zo, hoe eerder we iets hebben, hoe beter denk ik voor de club. Op wat voor termijn wil je hem een nieuwe H-trainer instellen? Nou ja, dat is natuurlijk altijd afhankelijk van. Hij moet voor 1 juli moet hij bekend zijn. Maar ik heb hem liever volgende week dan over 3 maanden, al zal dat heel lastig worden.